Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar de persconferentie. Meer een gesprek met de pers digitaal van vertrekkend staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Ze heeft zelf aangegeven dat ze met weemoed en trots terugkijkt en dat er veel bereikt is in de afgelopen 2 jaar. En ze geeft zelf een samenvatting hiervan. Dan voor wat betreft de landen, Aruba, Curaçao, Sint Maarten. We werken natuurlijk op basis van gelijkwaardigheid, eigen verantwoordelijkheid, respect en vertrouwen. Dat werd overigens ook wel genoemd in de persuitloop die we hadden vanochtend door de gevolmachtigde ministers. En dat zorgt er ook voor dat we samen hebben gewerkt aan het realiseren niet alleen maar van die onderlinge overeenkomst, maar ook afspraken gemaakt hebben over de noodzakelijke hervormingen. Om armoede te bestrijden, om het onderwijs te verbeteren, om klimaatverandering aan te pakken, de rechtsstaat te ondersteunen en ondermijnende criminaliteit aan te pakken en natuurlijk ook die sociaal-economische structuur. Specifieke thema's nog die ik van belang vind om hier te noemen zijn natuurlijk de excuses voor het slavernijverleden. Heeft veel gedaan voor onze onderlinge relaties en de rehabilitatie van Tula op Curaçao nog als een extra element daarin voor Curaçao. Die onderlinge regelingen, daar heb ik het al over gehad. De afspraken die we ook gemaakt hebben over de herfinanciering van de COVID-leningen, waarbij dan ook een akkoord is gesloten met Aruba over het financieel toezicht, waar ik echt heel blij mee ben. En natuurlijk ook een oplossing is gekomen voor de ENIA-problematiek, die met name geldt natuurlijk voor mensen die op Curaçao en op Sint Maarten wonen. En verder zijn er grote fondsen ter beschikking gekomen, SDE++ en groeifondsen, die ook het mogelijk maken om verder aan de slag te gaan, de economie van de eilanden te versterken en ook in te zetten op grootschalige projecten op het gebied van klimaatverandering. Nou, denk ook bijvoorbeeld aan die overeenkomst die we onlangs hebben gesloten tussen het ministerie van Economische Zaken, hier Rob Jetten en Curaçao en mijzelf uiteraard om aan de slag te gaan met windenergie en waterstof. De staatssecretaris vertrekt. De nieuwe, meneer Zolt-Sabot, is al in de coulissen. Die heeft een hoorzitting gehad deze week waarin hij aangeeft dat hij de banden binnen het Koninkrijk verder wil verstevigen, dat hij wil samenwerken. En we vroegen de staatssecretaris naar haar reactie over de opvolger, wat ze hem meegeeft en hoe ze kijkt naar zijn uitspraken bij de hoorzitting. Nou, ik wil u op de eerste plaats danken voor de inzet die u heeft gegeven aan de eilanden in de afgelopen jaren. Ik neem aan dat het afscheid toch wel moeilijk zal vallen. Maar wat ik wil vragen, wat is de boodschap die u voor uw opvolger heeft? Gaat u hem aangeven van werk daar alsjeblieft nog aan? Of is er in die manier een soort overdracht die u dadelijk heeft aan uw opvolger? Ja, er is ook een overdrachtsmoment en daar gaan we natuurlijk ook door de dossiers heen en mijn medewerkers en teams zullen natuurlijk ook helpen daarmee. Maar ik denk wel een paar dingen. Natuurlijk dat ik het heel belangrijk zou vinden om de goede relaties die we hebben opgebouwd en de openheid daarvan en die basis van respect en vertrouwen om die door te zetten. Om voor de landen ook vooral te blijven werken aan, want we hebben daar nu de fondsen en de middelen voor om te werken aan economische groei. Omdat die natuurlijk aan de basis staat van ook zorgen dat je in staat bent om allerlei, niet alleen maar die economische groei verder te stimuleren, maar daarmee werkgelegenheid te realiseren, armoede kan aanpakken enzovoort. Dus dat zijn een paar thema's. En voor wat betreft de eilanden in Caribisch Nederland is het denk ik ook vooral heel veel invulling en uitvoering geven aan alles wat we nu aan middelen hebben gerealiseerd. Dus we hebben nu er is genoeg, nou niet genoeg, maar er is behoorlijk veel geld voor de openbare lichamen om de taken te doen die zij moeten doen. En ik hoop vooral dat zij samen met ons daar invulling aan kunnen geven. Oh, we horen je nu niet. Ja, nog een keer. U heeft de beoogde staatssecretaris gehoord in de hoorzitting van de Tweede Kamer, neem ik aan. Wat vindt u van zijn uitspraken tot nu toe? Bent u daarmee gerustgesteld dat het goed gaat komen? Ja, er is een goede traditie in Nederland, is dat we niet onze opvolgers gaan recenseren. En ik heb overigens ook niet zijn hele optreden gezien tot nu toe. Ik zal hem waarschijnlijk volgende week of de week erop, op 2 juli is de overdracht ontmoeten.
En dan hoop ik wat meer kennis te maken. Maar goed, ik heb wel 2 dingen opgepikt. Voor een deel natuurlijk op het gebied van de digitalisering. Maar als het ging om de eilanden, dat hij van plan is de relaties heel warm en goed en open te houden. En dat hij ook snel jullie wil komen bezoeken. En dat vind ik fijn om te horen.